denk dat Nicole van Goeten in Hollywood een Oscar gewonnen heeft met de Griekse tragedie, gewoonweg omdat dat een schitterende animatiefilm is. Heel origineel, origineel script enzovoort. En waarom is de jury in Hollywood op deze film gevallen om die de eerste prijs te geven? We willen dat het gelijktijdig over cultuur gaat, over de tijd die voorbij gaat, de vergankelijkheid, de tempel stilaan verdwijnt, wordt een ruïne. En dan het hele menselijke aspect, ze heeft die kariatiden die de tempel dragen, heeft ze echt levende personages van gemaakt. En die worden ook op het einde, als ze geen job meer hebben, als hun timpanon naar beneden gevallen is, dan zijn die vrouwen eindelijk vrij na eeuwenlange labeur. En dan kunnen ze eindelijk door het landschap dansend wegvluchten. Dat was een ongelooflijk bijzondere nacht. Dat wij met onze gehuurde Honda Civic, met Rudy en Nicole en ik en Linda naar de zaal reden waar de uitreiking toen nog in was. Nu is het tegenwoordig in het Kodak Theater. Toen was dat in het Dorothy Chandler Pavilion. En ook een hele grote, interessante zaal in Los Angeles. Dus op de zondagavond. Ze deden dat speciaal op zondagavond, want dan is er minder verkeer in Los Angeles. Anders staat iedereen in de file. En zoals we daar met onze auto aankomen, tussen al die grote limousines. Je kunt zich dat maar voorstellen, wij een klein wit hondakje. En stop daar voor de deur, je moet daar uitstappen. Er is daar een valet service, zoals dat heet. Dus iemand pakt uw sleutel over en ze gaat uw auto in de parking zetten. En wij lopen dan tussen alle grote vedetten daar op de catwalk. Ik denk Dustin Hoffman, weet ik veel. Ik kan het nu niet allemaal meteen herinneren. Die daar rondom ons heen stonden. Echt ongelooflijk. Grote spotlights overal. Helikopters erboven. We gaan die zaal binnen. We hebben onze plaatsen. Het is natuurlijk... dat de producent de Oscar moest gaan ophalen. En hij zegt dus onze namen. En wij schrikken ons natuurlijk dood. Want daar hadden we er natuurlijk nooit op gerekend. En ik herinner me nog heel goed. Eerst wat ik deed was Nicole omhelzen en haar een kus geven. En dan onze rij uitlopen en naar het podium gaan. En van Tom Hanks de Oscar krijgen. Was het eerste eigenlijk in de Griekse tragedie bijvoorbeeld. Was de muziek vooral geïnspireerd op de vriendenkring die net er rond was, waaronder haar nichtje, die echt goed kon zingen. En die zong dan, en dat was dan eigenlijk het begin van de inspiratie. Dus de stem van het nichtje ligt eigenlijk meer een deel aan de basis van de film. Dus ik heb Nicole gekend als ik 3-4 jaar was. Want ik woonde toen met mijn grote Annabelle Rauders en zij was toen aan het studeren. Ze speelde de wasfluit en ze heeft ook voor de artiestenmis gespeeld in Carolus Borromeus. En ze had toen een relatie met Wannes van der Velde. Wim van der Velde toen. En ja... Nicole was eigenlijk bijzonder getalenteerd. Ik vond in het begin was haar kunst veel verfijnder. Met de jaren, dus na een Oscar, is haar werk heel hard veranderd. Voor mij grover, alleen met die krokodillen en zo.